Er is flink getraind bij ADO afgelopen week. Er moest meer balbezit komen en er moesten meer kansen komen. De opbouw van achteruit moest ook beter. Dit is in ieder geval een lekker begin. De kopbal van Moreo Klas gaat net over. Jong AZ is zeer goed bezig dit seizoen. Dit is hun eerste kans. Mogelijkheid voor Iman Griffith. Redding van Wendges. Zo ontstaat er een hele leuke wedstrijd. Vindt ook het publiek dat niet alleen applaudisseert voor het spel van ADO in de openingsfase. Maar ook vanwege het overlijden van Ron de Rode. Oudspeler van ADO tussen 83 en 89. Dit is Verheid. Hij wordt eindelijk een keer gezocht. En gevonden dit keer ook. Dat was in de wedstrijd tegen Willem II totaal niet het geval. De rebound is voor Joël Zwarts. Hij maakt er 1-0 van in de 29e minuut. Op dit soort ballen heeft Thomas Vrijt heel lang moeten wachten. Hij maakte zich boos ook in de media dat hij zo weinig werd gebruikt. En het betaalt zich uit in ieder geval in de eerste helft. Dit zijn beelden uit de tweede helft met Alouche. Alouche, hoho, Alouche, Suleiman Alouche. Natuurlijk, als er iemand scoort bij Jong AZ, is hij het. Dit is zijn vierde van het seizoen. Tel daar ook nog eens die 3 assists bij op. Hij is ontegenzeggelijk de MVP van Jong AZ. Fraaie goal van de ploeg die tot nu toe nog maar 1 keer verloor. ADO won pas 1 keer. Dit is een flinke tackle, zo stevig dat Alex Bos direct rood geeft aan Jordi Weerman. Weerman ingevallen in de 62e minuut en in de 73e minuut mag hij gaan douchen. En die beslissing van Alex Bos valt te billijken. ADO in ondertal, dat geeft Jong AZ de mogelijkheid om weer aan te vallen. Met een man meer krijgen ze kansen ook. En ze krijgen het doelpunt. Het is Zico Buurmeester die rustig binnen mag schuiven in de 83e minuut. En zo lijkt een 5e overwinning dit seizoen een feit. Er zijn nog wat minuten te gaan. Inclusief extra tijd als ADO probeert toch die gelijkmaker nog te forceren. Bilate, de invaller. Bilate schiet. Redding van Owusu Oduru. En dan weer een rebound voor ADO. Ze zijn zeer alert deze wedstrijd bij de rebounds. Amar Čatić, ook een invaller, weet hem binnen te prikken in de 90ste minuut. Een gelijkspel tussen ADO en Jong AZ staat dan op het bord. Maar die tijd tikt door. En hier is Verheid. Verheid krijgt de kans om ADO toch nog naar een overwinning te schieten. Maar de redding van Owusu Oduru is er. Een zeer leuke wedstrijd in Den Haag eindigt in 2-2.